Goedemorgen. Toezicht houden erop toezien dat zaken gebeuren zoals ze behoren te gebeuren of zoals men verwacht dat het zou gebeuren. Mevita is gevallen. Ongetwijfeld heb je dat gezien, dat is vorig jaar al gebeurd. En het schijnt daar een bestuurlijke wanorde te zijn geweest. In de nasleep daarvan worden de bestuurders nu verantwoordelijk geacht over het falen. En Loek Hermans, een VVD-corrifee, maar het had ook een ander kunnen zijn, is in dat kielzorg meegegaan. Nu heb ik vandaag eens gekeken, waaraan zou een goed toezichthouder nu dienen te voldoen? Wat zijn nu een aantal voorwaarden? Nou, dan lees ik een goede lichamelijke en geestelijke gezondheid. Continuïteit en stabiliteit kunnen bieden. Verantwoordelijkheidsgevoel en organisatievermogen. Flexibiliteit. Kunnen reflecteren op het eigen handelen. Correct taalgebruik. Bereid tot samenwerking. Bereid tot het accepteren van advies en begeleiding. Bereid tot het werken volgens de regels en normen. Ervaring met of kennis van, etcetera, etcetera. Wat ik hier nu voorlees, is van peuterspeelzaal Berend Botje. Ook dat is toezicht houden. Je bent een gastouder. Je hebt de kinderen, de verantwoordelijkheid van de kinderen die daar overblijven na schoolse opvang. En we zijn heel erg zuinig op onze kinderen. Nou, ik heb zelf 3 dochters, inmiddels volwassen jonge vrouwen. En inderdaad, ik ben er heel erg zuinig op. Mijn partner ook. Wij vertrouwen ze toe aan anderen en dat zijn toezichthouders. We hebben het goed geregeld. Je bent niet zomaar toezichthouder van iemands kinderen. Hoe kan het dan zijn dat je wel toezichthouder kan zijn van een grote organisatie? Dat je de verantwoordelijkheid kan dragen over medewerkers, over klanten, over stakeholders, over belastingbetalers. Want de gevolgen van bestuurlijk falen, van bestuurlijk toezicht, falen, zijn enorm. We kennen Vestia, we kennen Amarantis, we kennen de banken, we kennen de ICT binnen de overheid, Nationale Politie, Vira, Imtech en we zullen zeker het laatste niet gezien hebben. Steeds kun je zeggen dat er sprake is van in- of extern falend toezicht. Ik schrijf erover in Management Pro, de Management Trend Watcher, en inmiddels mag je stellen dat falend toezicht ook een management trend is. Nou, daarover vandaag de entry in het blog. Ik introduceer ook de Loek Hermans. De Loek Hermans wordt een metafoor voor een falend bestuurder en waar die bestuurder dan aan zou kunnen voldoen. Want vaak ontbreekt het niet aan goede wil of aan een imposant cv, maar vaak ontbreekt het aan het feit dat je geen inzicht hebt in datgene wat de uitvoerende, de directie, nu feitelijk doet. Soms is het ook fijn voor de directieleden dat ze iemand hebben als toezichthouder die er geen kaas van gegeten heeft. Besturen, dat doe je voor 100%, zei een FNV-bestuurder deze week en ik ben het hartstochtelijk met hem eens. Als je in staat bent de kennis en de vaardigheden en je bent 100% gecommitteerd, dan geloof ik graag dat je in staat bent tot goed toezicht. En dat goed toezicht hebben niet alleen organisaties nodig, hun medewerkers of hun klanten, maar ook wij als land. Ik wens je nog een hele fijne herfstdag.